Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Een Felicie en we hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Die gaan we dadelijk de belangrijkste punten, 7 punten benaderen. Na de reclame hebben we nog meer nieuws, dus blijf even kijken naar deze journaal. En na de reclame hebben we het onder meer over de weduwe van Boutchi, die een half jaar na de moord op Boutchi vertelt tegen Omroep Brabant wat het met haar gedaan heeft en wat er bekend is over de mogelijke daders. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Justitie zoekt personeel. Dat is de opening van de Extra vandaag, want minister van Justitie, Sjalten Hato, is blij dat de ministerraad zijn plan voor 2024, 2025 en 2026 heeft goedgekeurd om meer personeel aan te nemen in de justitiële keten. En dat betekent meer agenten, meer gevangenisbewaarders bij de SDKK, meer bewaarders bij de justitiële jeugdinrichting Curaçao en ook bij de Landsrecherche. Volgens Sjalten Hato zijn er zaken die verbeterd kunnen worden binnen de justitiële keten en personeelstekort is een van de grootste problemen. Hogere belastingopbrengsten in mei, want dat heeft het ministerie van Financiën bekendgemaakt. Over het hele jaar tot nu toe, tot de maand mei, zijn de belastinginkomsten hoger dan geraamd. In totaal meer dan 30 miljoen extra is er binnengehaald. En dat is fijn voor de minister van Financiën. Het gaat onder meer om 12 miljoen meer aan belastingopbrengsten. Dan moet je denken aan ruim 100 miljoen in plaats van 88 miljoen. En ook 5% meer inkomsten aan OB. En dat betekent dat er meer dan 240 miljoen is opgehaald in plaats van de verwachte 229. Het CFT vraagt aandacht van minister Silvania. We blijven nog even bij minister Silvania, want die heeft ook te maken met het college Financieel Toezicht. En die hebben een brief gestuurd waarin ze vragen stellen over de begroting van 2023. Ze zeggen in de brief dat ze constateren dat er meerdere tekortkomingen zijn in de vastgestelde begroting van 2023 van Curaçao, waardoor deze een nog onvoldoende betrouwbaar, realistisch en actueel beeld geeft van de financiële uitgangspositie van het land. Het CFT deed verschillende aanbevelingen om deze tekortkomingen weg te nemen, maar vindt dat de minister daar meer aan moet doen. Tegelijkertijd is wel duidelijk, zoals ik net al zei, dat de belastingopbrengsten toenemen en de schuld van Curaçao langzaam aan het afnemen is. Brandstichter was eerder agressief. Vandaag meldt de Extra dat de 51-jarige man, die wordt verdacht van de brandstichting afgelopen week in Gato, eerder was veroordeeld wegens agressie tegen dezelfde vrouw van wie het huis en appartementen in de brand heeft gestoken. Het gaat dus om een recidivist, zo meldt de krant. De man heeft afgelopen vrijdag een huis en 2 appartementen in Gato in brand gestoken. In 2021 was hij veroordeeld omdat hij toen deuren en ramen van dat huis kapot had gemaakt en doodsbedreigingen had gedaan. Hij werd toen veroordeeld tot 90 dagen straf, waarvan 34 voorwaardelijk, maar het stel is toch weer bij elkaar gekomen daarna. Ongeluk op de Goossieweg. Een vrouw raakte de macht over het stuur kwijt afgelopen weekend op de Goossieweg en kwam in de Mondi terecht. Het leverde veel schade op en de vrouw moest naar het ziekenhuis worden gebracht. De reden waarom zij de macht over het stuur verloor is nog niet duidelijk. Het lijkt erop dat de vrouw zelf iets is overkomen en kon blijven rijden. Twee pogingen tot inbraak dicht bij elkaar. Afgelopen weekend is een auto in de Bredestraat in Otrabanda opengebroken, ruit kapot gemaakt en er is geprobeerd om te starten. Dat is niet gelukt. Later, bij de Nieuwwindstraat, is hetzelfde gebeurd, ook bij een Hyundai. Ook een ruit kapot en de hele slot is kapot gemaakt in een poging te kunnen starten. Beide keren niet gelukt, maar beide keren veel schade voor de eigenaren van de auto. Miss Teen International Curaçao 2023 is bekend. Pizza Hut. For the love of pizza.
We beginnen met een wel heel opmerkelijk bericht, want er is net bekend geworden dat een man nogal op zijn neus heeft gekeken, omdat een auto, een Toyota Vitz, zijn auto, die hij naar de garage heeft gebracht, daarna door waarschijnlijk degene die in die garage werkt, is gebruikt om rond te scheuren. Uiteindelijk kwam de auto bij de Stoppelweg over de Middelberm ergens in terecht, waardoor hij over de kop sloeg op een terrein dat daarnaast ligt. De chauffeur kwam moest naar het ziekenhuis worden gebracht omdat hij een flinke hoofdwond had. Maar het feit dat iemand zijn auto naar de garage brengt, betaalt voor hetgeen dat moet gebeuren, in dit geval onder meer spuiten van de auto, en daarna te horen krijgt van de politie dat de auto flink beschadigd teruggevonden is, ja, dat is toch wel een zure constatering. Dan gaan we over naar iets heel anders en dat is de weduwe van rapper Bucci. Zoals bekend is op 9 december vorig jaar Bucci op Curaçao doodgeschoten. Het leverde veel commotie op Curaçao, ook in Nederland. En ook de begrafenis en de herdenkingsdienst in het Willem II-stadion leidden tot veel verschillende strubbelingen. Er zou geschoten zijn, er kwam heel veel op gang door de moord op Bucci. Maar nu is er aandacht voor de weduwe, die was zwanger op het moment dat Bucci werd doodgeschoten. Ze hebben in totaal 4 kinderen. En Niandi Winster Losiabar doet een interview aan Omroep Brabant, waarin ze vertelt hoe het allemaal is gegaan en hoe zij het heeft ervaren. Waarom? Wat is er nou zo... Wat is er gebeurd dat hij vermoord moest worden? Het is 9 december 2022. Rochendel Winster uit Tilburg, beter bekend als rapper Bucci, treedt op in Willemstad in Curaçao. Het blijkt zijn laatste optreden te zijn. Vanuit een rijdende auto wordt hij neergeschoten. Bucci overlijdt ter plekke op 30-jarige leeftijd. Zijn vrouw en kinderen zijn op dat moment in Tilburg. En de laatste appje wat hij stuurde was 4:15 hier. En hij zei in dat app van, ik ga nou wat eten halen, dan ga ik naar huis. En ik las het wel, maar ik was daarna weer gewoon in slaap gevallen. En hij is 15 minuten later is hij vermoord, ja. Voor mijn gevoel wist iedereen het al. En ik wist echt gewoon als laatst hoe het precies ging of wat er precies was gebeurd. En iedereen wilde natuurlijk rekening houden, omdat ik alleen thuis was, met de kindjes alleen. Ik was toen de tijd zwanger. Ze wisten niet hoe ik het, als ik het via de telefoon zou horen, hoe het zou gaan met mij. Ik voelde me echt gewoon gebroken. Ik schreeuwde het gewoon letterlijk uit. Zoveel emoties die naar boven kwamen, dat ik gewoon niet wist wat ik met mijn emoties moest doen. In de reportage, de video van Omroep Brabant, is gebruik gemaakt van beelden van de Extra. En ook de Extra heeft de afgelopen periode natuurlijk gevolgd wat het nieuws is rond de moord. Er zijn 2 mensen aangehouden en het meest opvallende is wel dat een van die 2 familie is van Bucci. Het gaat om een man die is aangehouden in Nederland en overgebracht is naar Bonaire. En een man die is aangehouden in Curaçao. De weduwe van Bucci, Niandi Winster Losiabar, vertelt nog over hoe zij ervaart dat er nu een familielid betrokken zou zijn geweest bij de moord op haar man. Inmiddels zijn 2 verdachten van de moord op Bucci opgepakt. 1 van die mannen blijkt familie van hem te zijn. Het zou raar zijn, toch? Dat denk ik dan. Van, oké, ik weet dat het je familielid is, maar toch ga je hem vermoorden. Want ze zeggen dat dat een schutter is, een familielid van Rochendel. Daarom, het wordt steeds gekker, dit verhaal. Niandi, ik ben nu 30. Respect. Maar ik weet wel 1 ding zeker. Rochendel zal zichzelf nooit in deze situatie zetten. Ik denk ook dat hij zelf heel geschokt was toen hij de eerste kogel kreeg. Anders was hij denk ik wel op zijn hoede geweest, dat denk ik. Hè. Achteraf, ik zit alle scenario's al te bedenken als ik hier alleen thuis zit. En toen dacht ik van nee, ik ga mezelf niet gek laten maken. Ik ken mijn man. En wat er ook uitkomt uit deze zaak, dus wat de reden hiervan zal zijn, ik ben daar mentaal op voorbereid. Het is mijn taak om de kinderen toch wel hun vader te laten herinneren hoe hij was. En hij was zo'n liefdevolle vader, een liefdevolle man.
En zo willen we dan Rosende blijven herinneren. En dan gaan we over naar buitenlands nieuws, want we hebben doorgekregen dat Silvio Berlusconi is overleden. De oud-premier van Italië is vandaag op 86-jarige leeftijd overleden. En Berlusconi was als politicus, mediamagnaat en zakenman vooral een geruchtmakend en belangrijk figuur in Italië. Hij werd veilig opgenomen in het ziekenhuis in Milaan, waar hij dus vandaag overleed. Eerder dit jaar lag hij al 45 dagen in het ziekenhuis met een longinfectie als gevolg van zijn chronische leukemie. Hij worstelde al jaren met zijn gezondheid, maar hij was vooral bekend omdat hij 4 keer premier van Italië is geweest. Voor de rest was de zakenman en miljardair een geruchtmakend persoon. Zijn leven werd gekenmerkt door macht, maar, zo schrijven ze nu in het in memoriam, ook door seksschandalen en voortdurende beschuldigingen van corruptie en belastingfraude. Tot aan zijn dood leidde hij de coalitiepartij Forza Italia. Dit was het belangrijkste nieuws van vandaag. Ik ben blij dat u gekeken heeft. Morgen zijn we er weer en dan hoop ik dat u weer kijkt en hebben we weer het belangrijkste nieuws voor u. In ieder geval voor vandaag een hele prettige dag verder. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.